Tientallen dragsters kwamen joet met haar favoriete ark naar de Zuiderbuurt voor de kunstmanifestatie Tutsjend Ark. En daar zie je een opvallende zaken bij. Ik heb een klinkhamer mee en een klinkkeerder en een klinknageltang. En die klinkhammer, is dat jouw favoriete ark? Ja, zeker. Dat is mijn favoriete ark. Ik heb liever de klinkhamerbeet dan de tegenhouwer, want het is beduidend lichter dan de tegenhouwer. Het moet een verlengstuk wezen van de hoorn. En dit is het waarde, dit is het verlengstuk van mijn hoorn. Dus daarom heb ik het zachte ark meegenomen. Ik was bij het Repair Café en de meneer had al gezegd: ik neem iets mee en jij kent dat niet. Nou, ik heb mijn naam een hoofdtrimmer. En daar broekten ze vroeger bij, hij broekte dat vroeger bij de hinders. Als de hinders iets hier aan hun hoeven, dan kon er dat eruit snijden. En dat is dit apparaatje. Hij is zo'n 80 jaar oud en dat broekte er. Het doel van het project is om 2 tjustere stegen in Drachten nog dit hier op te creëren met foto's en grote 3D-scans van al dat favoriete ark. De 3D-scans zullen bewegen en tutsie, dat is tenminste het doel. Het ark is sowieso een rijke bron van inspiratie voor kunstenaars en dichters. Klapje, tutsje, het diert matro. Ik maak gewoon beweeg je akker kwersjo. Ik ren je terug een stegen en een jerk vaar. Die hartje naar het boeken van het tutsje, daar het tutsje waar.